Wel is terecht trots op haar kasteel. Het is een van de mooiste kastelen van Noord-Limburg. Het is ontstaan in de 13e eeuw toen ze eigenlijk hier bezig waren om het veer naar de overkant te beschermen. In de loop van de tijd groeide dit uit tot een heel groot complex. Vanuit de lucht is dat prachtig te zien. Het heeft dubbele grachten om het kasteel liggen. Er rust ook een vloek op dit kasteel. Er zullen nooit langer dan 3 generaties achter elkaar eigenaren op dit kasteel zitten. We zagen het al vanuit de lucht. Er is veel groen rondom het kasteel, dus een ontmoeting met een eekhoorn ligt voor de hand. Ook gezien een boomklever. Een pimpelmees is te herkennen aan het kobaltblauw. Het blijft een aardig gezicht, een eekhoorn die eet uit het vuistje. De boomklever voert de jongen door zijn kop in de boomholte te steken. Ze broeden meestal in oude spechtengaten.